In deze video laten we zien hoe je ananas droogt met een voedseldroger. Koop een verse ananas en laat deze een paar dagen rijpen, zodat het nog zoeter is en beter geschikt om te drogen. Ananas zit boordevol met vitamine C, A, calcium, kalium, magnesium en mangaan. Het versterkt je immuunsysteem en is goed voor je gezondheid. Als je rijpe ananas droogt, hou je een lekkere zoete snack over vergelijkbaar met gedroogde mango. Je kan gedroogde ananas als snack eten, maar het gaat perfect in gebak, taart en sommige gerechten. Je kan het zelfs in je smoothie doen of voor bij de havermout. Leg de ananas op de zijkant en snijd de bovenkant eraf. Ananas is redelijk taai, dus opgelet dat je niet uitglipt tijdens het snijden. Snijd het daarna in grote schijven van 4 tot 5 mm. Leg de ananas schijven plat en snijd de ruwe schil eraf. Snijd het daarna in reepjes van 3 tot 4 mm. Het zijn nu min of meer ananasfrietjes. Verdeel de ananasfrietjes over de tray, zorg dat ze elkaar zeker niet aanraken. Ananas kleeft vel tijdens het drogen, gebruik een droogvel om dit te voorkomen. Als je het zonder doet zoals wij maken, dan proper met een ijzeren schuurspons. Zet de voedseldroger op 55 tot 60 graden Celsius en droog het 16 uur lang. Hoe lager de temperatuur, hoe beter de smaak en hoe beter vitamine bewaard worden. Tijdens het drogen krimpen de ananasfrietjes en worden ze donkergeel met een bruin tintje. Gedroogde ananasfrietjes zijn overheerlijk zoet en lekker als gezonde snack. Maak er ananascake van of een taart. Controleer of de ananas voldoende droog is, het moet breekbaar zijn met de hand. Als het voldoende droog is, kan je het enkele maanden bewaren. Let wel op, gedroogde ananas schimmelt snel. Controleer voor je het eet altijd op schimmel en nare geurtjes. Het beste eet je ze gewoon binnen de paar weken op. Bewaar het in een bewaardoos, wekpot of vacuümzak, liefst op een donkere, droge plaats. Zet ze nooit in de koelkast, want dan gaan ze schimmelen. Voor interessante tips over voedseldrogen, droogtijden en de beste dehydrators, ga naar voedseldrogertest.nl, de voedseldroger-expert van Nederland. We testen jaarlijks nieuwe voedseldrogers. De beste roepen we uit tot winnaars. Je kan deze terugvinden op onze voedseldroger koopgids op onze homepagina.